hele goede dag, lieve kijkers. Welkom op mijn kanaal veganlounge.nl. Ben je hier voor het eerst? Klik dan hieronder op het rode knopje en daarnaast klik op het belletje. Want zodra ik weer een hele leuke video voor jou heb, dan krijg jij een notificatie. Goed, vandaag ga ik gembershot maken. Nou, ik heb vaker gembershots en kurkuma shots met jullie gemaakt. Met citroen of sinaasappel, etc. En dan gebruikte ik mij of sapcentrifuge of slow juicer. Nou, vandaag ga ik gembershot met blender maken. Nou, waarom? Omdat niet iedereen een slow juicer of een sapcentrifuge thuis heeft. En de meeste mensen hebben blenders thuis. Dus ik ga vandaag gembershot maken met blender. En het is echt heel gemakkelijk klaar te maken. Prima, nou wat heb je daarvoor nodig? Nou, ik heb hier in ieder geval de basis en dat is gember. Ik heb hier 2 duimpjes, maar het hangt er natuurlijk vanaf hoeveel shots je wil maken. Nou, ik ga ongeveer 2 shots maken, dus dat zijn inderdaad 2 duimpjes gember. En een halve citroen. Nou, deze citroen is best wel groot. Stel dat je een hele kleintje hebt, dan kan je gewoon een hele gebruiken. Daarna voor de rest heb ik gezuiverde water. En daarna ga ik het zoeten met agavesiroop. Goed, als eerste schil ik de gember. Ik doe het met een klein mesje, vind ik wel handig. En dan de schil eraf. Goed, ik ga de gember in kleine stukjes snijden. Je mag ook grote stukjes, hangt er vanaf wat voor blender je hebt, hoe krachtig jouw blender is. Ik ga het makkelijk maken voor mijn blender. Hè? Zo. Je mag allerlei soorten blenders gebruiken. Ik gebruik die van mij van Russell Hobbs. Die had ik ook een keertje laten zien op YouTube toen ik hem pas gekocht had. En die werkt echt prima. Goed, dat was hem. En daarna pak ik mijn blender uiteraard. En dan doe ik de gember erin. Nogmaals, dit zijn 2 duimpjes. Goed, volgende stap is water. In principe een kopje water mag, halve kop mag ook. Het gaat erom dat de gember goed geblend wordt. En daarna hebben we toch heel veel sap van de gember over. Goed, ik heb ongeveer 1 minuutje gedaan, mag ook 2 minuutjes. Nogmaals, hangt er vanaf wat voor blender je hebt. En voilà, ja, het spat een beetje omdat het natuurlijk een heel klein beetje is. Maar met een kleine blender, als je die hebt, is het natuurlijk veel handiger. Goed, ik pak een theedoek. Dit is een wat dunnere theedoek en die ga ik een beetje nat maken. En dit is hem, zo. En die leg ik dan op een kom. Je moet natuurlijk kijken hoe groot de kom natuurlijk moet zijn. Zo. En dan gaat dit erin. Goed, en dan voorzichtig sluiten van boven. En ja hoor, moet je kijken. Ik hoefde niet eens wat te doen. En dan rustig lekker het sap eruit knijpen. En voilà. Goed, ik heb alvast mijn flesje en de trechter gepakt, want de gembershot gaat straks hierin. Maar als eerst een halve citroen. Zo. En dit is een halve citroen en die ga ik in de gembershot doen. Zo. En voor de zoetigheid doe ik 2 eetlepeltjes agavesiroop. Mag ook 1, maar het hoeft helemaal niet.
Goed. En nu in mijn fles. En voilà. Gembershot is klaar. Nogmaals, ik heb te veel water gedaan. Is niet erg, maar je mag het verminderen. Je mag een kwart water doen. Hè? Een kopje of een klein kopje of zo. Want gember is gember. Het is alleen extra water. En het maakt helemaal niks uit. Als jij zegt, nou ik wil hem wat lichter, dan is dit gewoon goed. Dan is dit perfect. Denk je, nou ik wil gewoon echt meer gember dan water. Dan kan je dat uiteraard ook doen. Dus je kan gewoon variëren. Goed. En dan de uur van de waarheid. Nou, ik ga een shotje nemen. Oeh. Zo. Het is echt, wat kan ik zeggen? Het is verfrissend. Het is lekker kruidig. Het prikt een beetje in de keel, dus dat is altijd wel positief. Wat nog meer? Ja, gember is natuurlijk bekend om zijn helende krachten. Het zet jouw spijsvertering op gang. Het is koortsverlagend. Goed voor je bloedsomloop. Duizeligheid. Goed tegen duizeligheid. Goed tegen misselijkheid. Je kunt er ook van afvallen, aangezien het goed voor de spijsvertering is. Dat betekent dus dat je wat sneller vet kunt verbranden. En voor de rest goed voor de maag. Goed tegen hoge bloeddruk. En noem maar op. Echt een hele lange lijst met voordelen van het drinken van gember. Nou, uiteraard kun je met gember variëren. Je kunt ook gemberthee maken. Je kunt gember in je gerechten doen. Je kan een gember smoothie maken. En uiteraard een gembershot. Goed, dat was het recept gembershot met een halve citroen, beetje agavesiroop en water. De gembershot kun je ongeveer maximaal 5 dagen in de koelkast bewaren. Je kunt hem ook invriezen, dat mag ook. Kijk maar, in ieder geval als je hem invriest, ongeveer 2 weken. Goed, vonden jullie deze video nuttig en informatief? Geef dan een duimpje omhoog. Deel deze video met jouw vrienden, familie, kennissen, collega's en wie dan ook. En ben je nog geen abonnee? Klik hieronder op het rode knopje. En daarnaast klik op het belletje. Want zodra ik weer een hele leuke video heb voor jou, dan krijg jij een notificatie. En dan wens ik jullie natuurlijk een hele fijne dag. En tot de volgende keer. Dag.